ja, absoluut. De naam Modiar was... Ik was met verstomming geslagen toen ik hoorde dat ik daar casting voor mocht doen. Ja, het is gewoon omdat ik vind een fantastische regisseur. Ik vind al zijn films ben ik gek op. Dus toen ik hoorde dat ik voor het jaar auditie mocht doen, ja, werd ik wel even heel stil. Ook omdat het iemand is met een onwaarschijnlijke intelligentie, gevoeligheid, humor en, ja, en een charisma waar je niet omheen kan. Dus dat is iemand, ja, ben je bereid voor om daarvoor alles, ja, om daar alles voor te doen. Is voor mij een van de grootste regisseurs van Europa, zo niet zelfs van de wereld. Het is iemand die overduidelijk een heel aparte band heeft met zijn acteurs. Dat voel je ook aan al zijn films. Al die acteurs die stralen zoveel dingen tegelijk uit en dan voel je dat daar een intens werk mee gemoeid is. En dat heb ik dan ondervonden op de set. De manier waarop hij met acteurs werkt is zo intens. En je voelt aan alles dat voor hem de acteurs het belangrijkste zijn in de film. Dus hij weet van, ik vertel mijn verhaal aan de hand van acteurs, want zij zijn mijn personages. Als dat niet juist zit, heb ik geen film. En dan kan ik nog zoveel fantastische shots maken over dit en dat en zo en zo. Maar als ik mijn acteurs niet heb, dan heb ik geen film. En dat is heel intens, want het is iemand die zich vastbijt in zijn acteurs van dag 1, als een pindel. En hij laat je niet los tot de laatste seconde van het laatste shot op de laatste draaidag. Dus dat is permanent. Dus Jacques Audiard is iemand die bijt zich vast als een pitbull van dag 1 tot de laatste seconde van het laatste shot van de laatste draaidag. En hij stuurt je alle richtingen uit. En op een bepaald moment weet je eigenlijk bijna niet meer waar naartoe. Want hij stuurt je die richting uit, die richting, die richting, die richting. Maar hij kan dat ook alleen maar doen als je zelf als acteur heel goed bent voorbereid. En dat is een vereiste, want anders ja, dan krijg je met zo'n angst te maken dat je niks meer durft. Omdat je de grond onder je voeten voelt wegzakken. Dus als je heel goed voorbereid bent, dan kan je het aan dat de regisseur alle richtingen opstuurt zonder dat destabiliserend wordt. En dat is, ja, dat is fantastisch. Maar hij werkt ook vanuit een vriendschap, omdat hij weet dat vanuit een vriendschap kan je dieper gaan. Met de mensen met wie je werkt. Want als het gewoon een verhouding is tussen een regisseur en een acteur, ja, dan heb je toch altijd bepaalde codes of zo die moeten, of onbewust, toch gehandhaafd worden. En dat is bij hem totaal niet aan de orde. Bij hem is het echt recht door zee, loeihard, maar ook liefdevol onverbiddelijk. Dus we gaan keihard, we vallen met ons gezicht op de grond en we komen terug recht en we gaan ervoor. Dus we houden niks in, we nemen de risico's en ja. Het is een absolute onvoorwaardelijke toewijding. En die is soms heftig, want die kan alle richtingen uitgaan. Als hij ongelukkig is, ja, dan schuilt hij heel de set verrot. En als hij zielsgelukkig is, dan staat hij te roepen als een kind dat hij het fantastisch vindt. En dat, ja, ik hou daarvan. Dat is temperament, dat is passie, dat is zo... Ah, dat is niks zit in de sfeer van de mystificatie of het voorzichtig zijn. Of, nee, het is paf, het is gewoon binnenvallen. Het is rock and roll puur zo. Ik heb nog nooit een set meegemaakt die zo rock and roll was. En ik hoorde altijd verhalen over Franse sets, dat allemaal zo oep, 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 allemaal. Ja, bij Jacques Audiard is dat absoluut het tegenstelde. Dat is echt gewoon, dat is één gekke band. Maar dat is ook heel mooi, want de ploeg met wie hij werkt, het zijn ook allemaal mensen waarmee hij al 20 jaar werkt. De monteurs, de art director, de cameraman. En je voelt dat die mensen hem kennen en dat die zijn manier van werken, ja, dat ze daarmee om kunnen. Want niet iedereen kan daarmee om. Ik heb ook, er zijn ook wel een aantal dingen gebeurd. En je ziet dat mensen die voor de eerste keer met hem in aanraking komen, die zijn, ja, binnen de eerste 10 minuten zijn die echt al volledig de kluts kwijt. Dus, en daarin heb ik het geluk gehad dat ik 2 maanden voor de opnames begonnen, heb ik met hem in Parijs doorgebracht om heel veel te repeteren en te praten. En dus ik kon heel snel voeling krijgen met zijn manier van werken. En ja, tegen de draaiperiode begon, was ik echt gewend aan hoe hij werkt, hoe hij spreekt en hoe hij alle richtingen opgaat en hoe onrustig hij ook is. En dus ja, tijdens de opnames was dat voor mij absoluut niet moeilijk om mee om te gaan. Er zijn andere mensen, bijvoorbeeld acteurs die maar 2 draaidagen hadden, die wisten het soms niet meer al na 5 minuten. En dat vond ik soms wel heftig om te zien. Ik ben dan begaan omdat ik dat ook heel goed begrijp. Als acteur 2 dagen op een set komen is heel moeilijk.
Omdat je hebt heel weinig voeling met de set en ja, waar die mensen op dat moment al zijn in hun samenwerking. Dus je komt daartoe, bijna als toerist. En dan kom je nog eens op de set van Jacques Audiard, dus voor jezelf leg je de druk al vrij hoog. Dat voel je dan ook bij die acteurs, die willen heel erg hun best doen. Maar hoe meer ze hun best willen, dat is ook natuurlijk de mooie tegenstrijdigheid, is hoe meer je je best wil doen, hoe verkrampter je eigenlijk wordt. En hoe meer je jezelf stuurt en hoe minder ontspannen je bent. En ja, als je niet ontspannen bent, dan doe je vreemde dingen. En dat zag ik dan gebeuren, dat zag Jacques dan op en die springt daar dan op. En dan zie je mensen echt zo, ja, op 2 minuten zie je die zo, dat je denkt, nou, dit is ook niet de manier. Maar ja, dat is zijn onrust, dat is zijn opwinding. En ja, soms is dat ook wel onhandig. Hij zoekt voortdurend. Dus hij stelt alles opnieuw in vraag. Zijn scenario, zijn personages, zijn mise-en-scène, zijn acteurs, alles. Voortdurend op zoek naar het leven in het moment. Constant naar hoe krijg je dat hier, ja, zo juist mogelijk, zo intens mogelijk. En hij schuwt geen enkele confrontatie. Dus het is voluit gaan.